Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Buon tardi, mi sta contento di Tabek naar Curaçao. Ontzettend fijn hier te zijn. Het is inmiddels een jaar geleden, ongeveer een jaar geleden, dat we een onderlinge regeling tekenden. Met Curaçao, Aruba, Sint Maarten en natuurlijk Nederland. En dat is ook de reden waarom ik hier ben. En ik heb gezien in het bezoek van de afgelopen dagen dat er ongelooflijk hard gewerkt is sinds die tijd. Tijdens het bezoek van de afgelopen dagen heb ik samen met de bewindspersonen Pizos, L'Harmonie, Stefania van Heidoorn, Martina en Seintje gesproken. En natuurlijk ook met hun medewerkers om te kijken waar we staan. Over hoe onze samenwerking gaat en vooral ook wat we in de komende tijd samen nog kunnen doen. We hebben onderschreven met elkaar wat het belang is van die landspakketten en de hervormingen. Voor de inwoners van Curaçao, voor de versteviging van de economie, de verbetering van sociale zekerheid, het onderwijs, de zorg en alle thema's die daar onderdeel voor zijn. En we hebben het ook gehad over wat we in de komende tijd samen nog verder moeten doen. Want we zien dat er veel gerealiseerd is, maar we zien ook dat het nodig is om verder te gaan. We zien dat er een noodzaak is om verder te gaan met sociale hervormingen. Omdat het ook belangrijk is om stappen te zetten. En het is best ingrijpend om daarmee aan de slag te gaan. Ik heb uitgebreid gesproken met minister L'Harmonie over die hervormingen, onder andere op het gebied van sociale zekerheid en de arbeidsmarkt. Ik zie dat we aan het werk zijn, met z'n allen. En zeker ook hier. En ik zie ook dat het niet altijd eenvoudig is. Er zijn vele problemen en thema's die complex zijn om aan te pakken. En wij gaan dan ook, en dat hebben we ook afgesproken, in de komende maanden verder te kijken over hoe we kunnen zorgen dat al die elementen van de landspakketten die we zo van belang vinden, ook weer verder kunnen inzetten. We kunnen kijken naar hoe we op basis van impact en de lange termijn verder kunnen komen. We hebben gezien dat die onderlinge regeling werkt. Gebaseerd op gelijkwaardigheid, respect en vertrouwen. Dat die ook leidt tot concrete resultaten. En ik ben ook heel blij dat we ook daarmee verder kunnen gaan. Misschien iets over die resultaten van de afgelopen tijd. Want ik heb gezien dat er gewerkt is aan bijvoorbeeld het zorgen dat die goedkeurende auteursverklaring voor het land, voor de jaarrekening, in de komende tijd zal worden gerealiseerd. De bedoeling is in 2026. We hebben gezien dat er veel gedaan is op het gebied van digitalisering bij de ministeries. En als staatssecretaris ook van digitalisering vind ik dat natuurlijk een prachtige ontwikkeling. We hebben gezien dat het ministerie van SOAW ervoor gezorgd heeft dat er een subsidiedesk is gekomen. Zodat het makkelijker is voor organisaties om subsidie aan te vragen. En ik werd ontzettend blij van de vorderingen die er gemaakt zijn bij de renovatie van het schoolgebouw. Ik was vanochtend bij de Cola de Brood school. Ze zitten nu tijdelijk daar, die kinderen van het Collegio Erasmo. En ik heb ook hun nieuwe gebouw gezien, dat nu bijna af is. Dat wordt in april opgeleverd en dan kunnen daarna tegen de zomer de kinderen weer terug verhuizen naar hun eigen school, die er dan ook echt een stuk beter en mooier uitziet. En er wordt nog aan heel veel andere schoolgebouwen ook gewerkt. Ik heb ook gezien dat er ontzettend hard gewerkt wordt aan het programma voor het verbeteren van het functioneren van de overheid. En het is ontzettend fijn om te zien dat daar niet alleen maar grote ambities zijn, maar ook veel energie om die te realiseren. Het Curaçaose ambtenarenapparaat kan daarmee beter en efficiënter werken. En ik heb ook geconstateerd samen met alle ministers dat er ontzettend hard wordt gewerkt tussen ons samen met de tijdelijke werkorganisatie TWO om al die hervormingen, die nogmaals niet eenvoudig zijn, ook echt te realiseren. We hebben natuurlijk ook afspraken gemaakt over de komende tijd. En vooral dus om mee te denken over hoe we verder kunnen komen en hoe we verdere stappen kunnen zetten. En zoals premier Pizos zojuist in een speech zei, het is nu aan Curaçao om ook die hulpvraag aan Nederland te concretiseren. En ik hoop vooral dat we de kansen in de komende tijd verder gaan benutten. Op het gebied van menskracht en kennis delen. Want alles wat ik nog kan realiseren voor die hervorming van Curaçao, die zo belangrijk zijn voor het land, voor de economie, om het problematiek rondom armoede op te lossen voor het onderwijs, daar wil ik natuurlijk heel graag mijn bijdrage nog aan leveren. En ik snap natuurlijk dat hervormingen tijd kosten. Het is niet zomaar geregeld, dat is nergens op de wereld zo. Maar het is wel belangrijk dat we
met vertrouwen, in vertrouwen en met respect met elkaar blijven samenwerken. Om te zorgen dat die elementen van die landspakketten ook daadwerkelijk worden gerealiseerd. En daar wil ik dus, zoals ik al zei, heel graag aan samenwerken. En ik wil ook die afspraken over waar we in de komende tijd op gaan focussen, verder concretiseren. En mijn bedoeling is, als ik in eind juni terugkom hier op Curaçao, ik zal hier ook zijn voor 30 mei, dat ik dan ook met de regering hier die afspraken kan concretiseren. Bijvoorbeeld over de sociale zekerheid, het onderwijs en het verbeteren van het functioneren van de overheid. En dan nog af te sluiten dit stuk met een quote van uw premier Pisas: kennis is macht, maar kennis delen is kracht. En dan zou ik ook graag dit moment willen gebruiken om los van dit bezoek en de voortgang rondom het thema van de landspakket en de hervormingen te hebben over het onderwerp slavernijverleden. Want ik wil graag deze gelegenheid gebruiken om alle Curaçaoënaars en organisaties op te roepen om mee te denken over een subsidieregeling. Dat is een regeling bedoeld om projecten te ondersteunen van maatschappelijke organisaties op het gebied van herdenken, erkennen en verder onderzoek te doen naar het slavernijverleden. Om te vieren, om te zorgen dat we ook meer kennis en professionalisering ontwikkelen. En de consultatie van die regeling, dat betekent dus dat we een concept hebben gemaakt dat nu gepubliceerd is, waar iedereen ook op kan reageren. Die consultatie is op 1 maart gestart en tot 31 maart, het einde van deze maand, kan daarop worden gereageerd. En dat kan uiteraard in uw eigen taal, in het prachtige parlement. En deze regeling bedoelt voor grassroots organisaties en gemeenschappen van nazaten van tot slaafgemaakten is hopelijk een regeling waar u verder mee kunt komen. Maar het is belangrijk om met elkaar te constateren of dat zo is. Dus ik ben heel erg benieuwd naar reacties op die regeling. Ik zou willen afsluiten met het onderwerp Enya. Want ik kan mij goed voorstellen dat vele Curaçaoënaars zitten te wachten op nieuws over Enya. Over wat er staat, hoe het staat met hun pensioen. En de Nederlandse regering, en dat is nieuws dat vandaag naar buiten komt, hier op dit moment, vindt dat de door de Curaçaose regering en die van Sint Maarten en de centrale bank gekozen oplossing voldoende solide en duurzaam is. En daarmee kan deze oplossing dan ook definitief worden gemaakt. En dat betekent dat we nu kunnen overgaan, of dat kan worden overgegaan, tot een langjarige herfinanciering van de COVID-leningen met een lagere rente. Maar het is belangrijk, vooral belangrijk, dat dat betekent dat deze oplossing, die nu verder kan worden afgerond door de regeringen van de beide landen en de centrale bank, dat betekent dat er een oplossing is voor de 30.000 mensen die zeer waarschijnlijk met heel veel spanning daar hebben uitgekeken en die pensioengerechtigd zijn, aangesloten zijn, verzekerd zijn bij Enya. Een belangrijke stap om te komen tot een definitieve oplossing. En het is vooral ook belangrijk dat die oplossing natuurlijk verder wordt uitgewerkt, ook in de begrotingen van de regering van Curaçao en Sint Maarten, zoals het CFT eerder heeft geadviseerd.